Zo, gaat het wel? Ja. Oké, hartstikke mooi. Ik ben Tineke, ik ben huidspecialist. Zo. Had ik eigenlijk vroeger ook moeten doen. Ja, ach joh, ik ben zelf veel te vroeg geboren voor al die dingen, denk ik dan. Hoe lang doe je dit vak nou al? Het was eigenlijk in juni 40 jaar. 40 jaar? Ja. Hupsakee, komt hij weer aan. Ja, 71 ben ik en ik word van het voorjaar 72, ja. En je bent dus toch altijd aan het werk? Altijd, heerlijk. En dat hou ik ook zo. Maar je zonder ik dan net me ophouden willen? Nee, wil ik niet. Nee. Nee? Ik prakkezeer er niet over. Zo, nou, komt hij aan. Deze kant op. Weet je wat leuk is? Als je zo lang in het vak zit, dat je dus ook verschillende generaties meemaakt. Hè? Dus de moeder die kwam dan. Nou, de dochter gaat trouwen. Nou, en ja, dan komen er kindjes. Maar die kinderen, die komen hier dan ook alweer, weet je wel? Echt, dat is toch geweldig. Ik ben zo'n bevoorrecht mens dat ik dat mee mag maken. Toch, vind je niet? Wie jouw vak 40 jaar geleden heel oors als het nou is? Ja, het was heel anders. Ik moest zelf de aardbeien en de frambozen nog prakken om een masker te maken. Nou ja, en daar maakte ik er dan in mijn klutsen een soort pudding van. En dat werd dus op de huid aangebracht. Dat was ook wel geweldig, alleen ontzettend veel werk. Kom je nou ook een soort man? Nee, niet veel. Wel mannen, maar niet echt niet heel veel, nee. In het Westen is dat natuurlijk veel meer, hè? Ja. Friese man, die komen net bij jou op een stoel. Nou, niet veel. Enkele. Ja. Je bent een Benny in Amsterdam, maar je heet wel Trinsie, hè? Ja, ik ben een Beppe Trin genoemd. Ja. Maar jou jaren je wel echt in Friesland. Ja, oh. Nou, zelfs mijn kinderen, die zouden wel op hun knieën terug willen. Naar Friesland? Ja, wat toch. Ja. Ja, maar Friesland is toch het Florida van Nederland? Dat vind ik wel. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true. Ik ben echt mensenmens. Ja, heerlijk. En als iemand dan lekker met een krul in de neus weer naar buiten gaat, dan heb ik het goed gedaan, vind ik zelf. Ja, toch? Wat gaat er mooie prachtige heerauto gebeuren? Die werd nog ingeleverd bij de garage. We hadden nog 4 jaar marine, dus het contract is al rond. Nou heb ik krijg de jaren gekregen dat wij ons mooie heerauto kwijtraadje. Wat vies ervan? Ja, dat ging net even berekenen, maar als je er nog nooit in ging van ja, heel Friesland krijgt het jaren en collega's en iedereen vindt er wat van. Ja, heel apart. To touch when you tell me I gave you so much and in return. Wat gaat er dadelijk gebeuren?
Nou, de stickers moeten eraan. Hè? Dat is de bedoeling. En, ja. En de bedoeling is de geitenkop vooral. Van heer. Ja, dat vind ik toch wel heel spietig. Ja, ik snap het. Maar ja, het is nog één keer ons werk en dat is uw opdracht. Ja. Gelle was in het echt wel een stuk rustiger dan als hem. Nee. Normaal stelt hij altijd wel leuke vragen, maar. Ja, ik kan het me wel voorstellen. Die geit die gaat eraf natuurlijk. En dat is een emotioneel moment. Nou, daar gaat de geit. Net goelegel. Maar dit is hem dan. Hè?